Het is 1 juni. Dit is de Sportcast. Mij aan tafel het illustere advocatenduo Hans en Wim Anker. Heren, je bent net alleen nog topadvocaten. Je bent ook natuurlijk topadviseurs van de sportclub SC Heerenveen. Welke speler, Hans, maakt Johan Hansma absoluut keepje van Takemier? Hij moet absoluut keepje van VVV. Daar hebben we goede ervaringen met Smans. En dat is Dien Sandbergen. Roelof, waar maakt Johan Hansma absoluut keepje? Deze vraag nog van de voornemen stelt, ik hoop hier op Tarrier. Ik ga nu even meteen eerste reactie Devin Haan. Devin Haan. Poeh, voor mij hetzelfde. Even out of the box. Mark Diemers. Maar dat is out of the box. Ja, Wim? hij is wel mooi. Noslin, Noslin. grote verrassing van Telstar. Schitterende voorzetten op Zonneveld toen hij nog bij Telstar speelde. Prachtvoetballer, is niet alleen rechtsback, is ook rechtsmidden en rechtsbuiten. Zijn we terug? Prachtig inzetbaar. Hartstikke mooi, jongens. Het is duidelijk, hè? Maar we hebben een heel soort te bepraten. In een nagelnije, grootvolle aflevering van de Sportcast. De competities zitten er nou echt op. De kampioenen en de degradanten zijn bekend. Het is simmerstop. Maar het goede nieuws is, hoe 3 weekend begint de tariening alweer op het nieuwe seizoen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. En ze zitten al hier keurig aan tafel. Wim Anker, Andor Faber, Roel de Vries en Hans Anker. Welkom heren. Het is alweer een ierlien dat je hem hier ziet. Klopt. Ja, en we willen altijd fleurig de simmering. Dus is dat dan een goeie... Hebben we de verstandig gewoon die om je moeten noemen? Je bent er heel verstandig aan, want wij zijn namelijk heel fleurig. Het oude seizoen, dat we ook wel eens even zeggen, voorzitter. Sportclub Heerenveen, het weer een mooi seizoen. Vergeleken dus met de laatste, het zien je hier. 15 jaar misschien wel. Ja, 15 jaar misschien. Attractief voetbal, aanvallen, thuiswedstrijden. Wie een hartstikke mooi uit hebben. Verschillende wedstrijden hebben wij woon. Taskouwers neemt enorm toe. Wij hier een zandje duizend. Er zitten nu weer 24.000. En ik een compliment voor de directie en de technische staf. De technische staf was een eenheid. Dat mij wel eens zijn we. In die tijd van wonderen wie het dacht ik wie er allemaal wat verdeeldheid. Je kon merken, het is een team. En ze hebben mentaliteit erin gebracht. Want we hebben wel eens wedstrijden hier dat ik dacht, kom op. Duelkracht, strijd, leveren, actie. Dat wie ik hartstikke goed. En, is dit gelijk een pleidooi? Of? Ik zit nog maar midden in de helft van mijn pleidooi voor ze. Maar als je dan zeggen van het hele seizoen meer dan 50 punten. En dan denk ik dat je hartstikke goed draait. Hè? Dat is ook een compliment voor directie en technische staf. Want de aankopen vonden wij hartstikke goed. Je praat er nou in meervoud. Wim, jou denkt Dirk Saoer, want bij jou is dat echt... Die is gewoon met me eens. Ja. Nou, dan hoe je geen antwoord met die aan. Nee, ik heb genoten van dat seizoen. Bijvoorbeeld de thuiswedstrijd zijn AZ vond ik de allermooiste die ik in jaren gezien heb. Die mooi. Fantastische combinatie voetbal. Van overeen precies op de goede plak. Dat was, als je die combinaties weer omzag, wij waren zo verschrikkelijk gebleed. En ik, dat stadion, hè, wij zijn er altijd rond van tevoren. Even indrinken voor de sfeer. En als het elke keer vol, dat vond ik geweldig. Ja, maar goed, er zit weer kapitaal op het spul, op het veld. Ja. Er is weer, de doelstelling is helle. Toch? Zo in de play-offs. Dus het is alle reden voor Hosanna. Andor, hoe is het daar bij Cambuur? Want ja, de beste speler gaat voort. Baouf gaat net naar het WK. Dan komt er een trainer. Werd de heer een Anker zelf nog nooit van Jet hier. Ja, Johan Plat. ja Maar maar de Schotse nou net. Oh ja. Die zit toch onder Schreuder in Spanje? Ja, dat is het al. Kijk, voorzitter. Ik bedoel, deze heren is bekend als talentenscouts. Ik hoor de naam van Jay Nunnally maar te nemen. Ja. Dus Ook een groot succes. Hoe zit het hem uit trouwens? Dus deze Johan Plat hier en deze beide heren ongetwijfeld op de radar. Ja. Maar nou ja, bij Cambuur is eigenlijk wel optimisme. De nieuwe trainer had hem voor het eerst uitsprutsen. Het de eerste interviews doen. Er wordt het werken aan de selectie voor komend seizoen. Na je spelen treien is al op komst, zal ik het. Dus er wordt bouwd en dat is ook wel nodig, want er moet wat gebeuren. Hartstikke goed. Nou, dan praten we aansnoer verder. Ik kan nou al verklappen dat de heer Anker Savisa een primeur heeft. Oh, Ja, dat wisten ze zelf nog net, maar er komt aansnoer een primeur rond, toch Hans?
Wat zullen we zo kennen? Ik weet het zeker. Als Jo het zei, dan kan ik het net ontkennen. We gaan naar de stellingen en dan weten we het hebben. We moeten er antwoord op Jan en dan kunnen we de letter altijd weer op weer waarom komen. En de eerste is van Wim. Dylan Vente mooi de fieters nog net strikken van Rodion Kamataru. Oneens. Oneens. Oké. De toon is gezet. Heel goed. Zo, ik vond ik een heel mooi, duidelijk standpunt van mijn broer. Ik ben een grutskap. Ben je Dit met- gaat te 4. Ben je met wel eens oneens? Nou, nauwelijks. Goed, Andor. Ismaël Behoef speelt een tak op seizoen gewoon bij Cambuur. Nee. Nee. Hans, het is eigenlijk 4 te lang lien dat wij te gast wiegen in de podcast. Nee, het is net zo lang. Ik ben tussentijd nog wel eens een keer alleenig geweest toen mijn broer net koe. Ja, maar vind het wel leuk samen. ik dacht het al wel weer een Ierlien wie. Nee? Hoe is mijn jouw geheugen? En blijkbaar houdt dat net oer. Ik doe het net vaak, maar in deze had ik toch collega de Boer stiepje. De laatste keer wie echt Ierlien. Alsjeblieft. Dus jouw steunen? De vastzitten. Jouw steunen Maar de binnen boer? in het het, Dus de Anke. Maar conclusie binnen in is het het. dat het antwoord op de stelling eigenlijk ja is. En Wim, jij bent het met mij eens, hè? Nee. Oké. Nou, dan sta ik moederziel alleen. Wat weer de stelling is. Geen idee. De Die kinderen ben ik Roelof. We hebben hem kwijt. Roelof, als ik Cambuur wie, zou ik de transfervrije Andries Noppert ophelien. Ja. Ja, hè? Transfervrij, hè? Vind ik niet zo gek. Wim, als Sipke Hulshof mij benadert, sleep ik er minimaal 2 miljoen ontslagvergoeding uit. 2 miljoen. Nee, Nee. want ik ben 40 jaar advocaat West en specialisaire West krijg als broederlief op 1 taartpunt van de hele juridische taart en dat weer het strafrecht. Dus ik Maar ben dat ken je er toch wel even bij van? nee, Appeltje eitje. nee, want dat is ook een primeur. Wij zijn iets van 20, 24 jaar lang benaderd toch Van Nistelrooy. Die zit toen bij Heerenveen en die komt naar PSV. Ik geloof voor 14 miljoen is er herinnering. Of wij die onderhandelingen aanvoeren en de contractuele kant, dan hebben wij zijn van, het klinkt heel aantrekkelijk, maar schoenmaker hou je bij je leest. En wij zijn op dat terrein dus net kundig en dan mooi ik net van. Nee, dit is trouwens wel echt een primeur weer. Je hebt hem miljoenen listen omdat je hem... Nou ja, bij één transactie kun je heel profiteren. Ja, En ja. wij hier in de sociale praktijk. Maar het kan aanlokkelijk zijn, maar daarom hoe je het net te doen. Je moet de regen recht houden. En dan welke speler ging er toen? Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Ja. Van Nistelrooy. Is die? Van Nistelrooy. Ja, die ken ik. Oh. Die ken ik. Jongens, we gaan naar Andor. Johan Plat is toch minder saai als ik van tevoren tocht hier. Nou, ik Stempel. zie van tevoren net toch dat hij saai wie. Dus Net? hij zei ik net minder saai. Dus oneens? Oneens. Nee, niet Oké, waar. Goed. Mooi. Nee. Roelof, Ja. van Olve Junior zag ik alle 104 WK-wedstrijden. Oeh, ik krijg even een peer, denk ik. Congo, Die zoon- Oezbekistan? Ja, die stond aan 3 uur 's nachts. Ik zeg, gekregen Australië, Turkije, zij zo de moas. Toen dacht ik, nou, daar werk ik dan wel voor zetten. Nee. Toch net? Nee. Oké, en de laatste dan van Hans. Dit wie het leukste en beste en super meest amusante seizoen van Heerenveen. Zoent dat Gert-Jan Verbeekje de trainer wie. Nou, wat ik in het begin al zei, heel mooi seizoen. Dat zijn ze bij ons in het vak ik en de groep waar wij altijd naar het stadion gaan. Je ziet alles in. En dus het stiert bij mij bij de laatste 15 jaar wel bij de eerste. Ik weet net hoe lang Gert-Jan Verbeek al fut is. Nou, heel lang. Maar ik ken het wel in Roelof zie ik het meest op Google. Nou, ik zit wel te denken, zo de Nijkamer van Basta Royans. En Royans had wel een seizoen gewoon maar dorst als Idi en Nassing in ongeval. Ja, klopt. Dat vond ik wel een heel goed seizoen. En dat hier volgens mij het in de laatste keer Europees. Maar daar wil ik wel een kanttekening Oh. bij zetten. Want ja, het gaat een proto Jans omdat er stopt. Maar dat eerste seizoen, toen koe er heel weinig met Dost. En ik koe heel weinig met Sibon. Ja. En, Die kon net goed, maar toen hebben wij wel zijn van, als je dat soort karakterspelers hebt, dat wie net de sterkste kant van Ron Jans om daarmee om te gaan. Nee. En het Ori stelde hem op, hoe heet die, Azaidi links, Narsing rechts, en toen maakte 32 goals. Maar het seizoen daarvoor wie
zeer teleurstellend. Ja, maar Hans in de laten we play-offs nou, in Twente, laten we nou de balans op mooiste jongens. Waar wie dan? Joost Zijn krijgt Hans van Joris van Overheem, de beste speler. Ik vond de aankoop, het aantrekken van Joris van Overheem geweldig. Ja, goeie Meerveld hebben set. wij hier vaker bepraat. Waar ik zei, nou die is niet te betalen. Maar door de degradatie van Willem II, koersen die krijgen. clausule. Fantastische speler. En dat vind ik van orenspelers die er hebben echt een compliment. Ik voor de tech. Voor de Van die directie. keuze voor Hè? Maas Willemsen. Ja, Maas Willemsen van de Graafschap. En nou daar is zei nou ook iedereen al van, belang wat een Ja. geweldige speler. Ik vind Maar dat de scout van Heerenveen hem pakt. Zo'n voetbalclub, daarom ben ik zo begonnen. De boer van je krijgt een boel gezeik en gezeur en kritiek en alles. En als het nou zo'n seizoen wat we nou gewoon dan mag er ik wel eens zijn worden. Complimenten jongens, je hebt gewoon hartstikke goed in punt. Ja, en toch wil ik Ian namen. De beste speler van het oude seizoen. Wim Anker. De beste speler van dit seizoen. Bij Heerenveen? Bij Heerenveen. Van Overheem. Van Overheem. Hans? Meerveld. Roelof? Ja, van Overheem. Van Overheem. Andor? Van Overheem. Van Overheem. Ja. Ik sta vaak Misschien, alleen, hè? Ja, ontnood aan wol. Voorzitter, mag ik daar wat over vertellen over Joris van Overheem? Natuurlijk. Ja? Hebben we nice? Ik ga jet via bron Oh. dat zijn kop gek maken wordt. Toch FC Utrecht. Ja, En het schijnt dat het bod wat Utrecht, Delijn had bij Utrecht, echt heel leeg is. Dus ik ben volgens mij nog heel ver van elkaar verwijderen. Wil Joris van Overheem naar Utrecht te gaan. En dat is op dit moment de situatie. Ja, maar goed, dan is er net een heel soort verhoren natuurlijk. Want we weten, Vliendenwieken ziet Jo en Hansman hier aan deze tafel. Ja. En dan gaat het ook over de eventuele transfersom die Jereveen dan vreetje kind. Ja, ze kunnen natuurlijk vreetje wat ze willen. Maar wat zo'n reële transfervergoeding wezen voor Overheem. Ik zei, doe alles boppen de 2 miljoen, mat je dwan. Dan gaat het nog verder. Dan zouden ze wel 4 miljoen voor Joris van Overheem. Ja. Maar stel, Ik hè, vind van dat ik Overheem. ja, die was toch zoals die 12 miljoen. Ik zeg Zie, jou, Utrecht kennen hem, hè, want hij had er natuurlijk Jedder spelen. Maar ik vond het heel, dit is een hele, we weten nou hoe hij speelt, hè, maar het is wel een hele knappe beslissing geweest van Heerenveen. Dat ze Utrecht dan- heeft toch geld, die hebben toch die verzuimeren. Dat is een soort Ja. tweede Marcel Boekhoorn. Dus Maar stel, hè, Hele van Overheem die ja. wordt lulk, want die wil graag naar Utrecht. Dus Ja. die maakt er een arbitragezaak van. Ja. Ja. Zo Jereveen je hem dan benaderen Ja. kennen om de club te vertegenwoordigen. Ja. Nee, van Overheem? Wij zijn geen advocaat. We blijven wel jurist, maar we zijn al jaren hier geen advocaat meer. Maar dit is ik een specialisme. En wij hebben dus altijd houden bij het strafrecht. En wat Wim terecht zei, daar ben ik altijd bij bleun. En ik denk dat het ook heel verstandig was. Dus We hebben kop, Broer en Anker wil Jereveen net helpen. Ja. Je schrikken we toch een beetje van. Ja, broers Anker, nep-supporters. Als jou nou het woord wollen vervangen terug kennen, dan is het goed. Dan is het goed. En als Joris van Overheem nou belt van juridisch advies. Nee, dat is strafrecht. Ja. Als je er een voor de kop houdt, dan is het te bepraten. Goed zo jongens. Dus we zijn van Overheem. Nou ja, nou weet ik het. Je bent enthousiast over Rodion Kamataru. Ja, Toch? Daar ben je Tuurlijk. enthousiast over. Ja. Het vernuurde mij enigszins, Wim, dat je zei van Dylan Vente. Ja, ik zei van, hij moet de fietsers nog net strikken voor Rodion Kamataru. Ja, dat komt- vond jou wat een dik het oor komt toch de formulering van jou. Omdat jou zei, hij maakt de fietsers nog net. Nou, toen heb ik gedacht, dat gaat te vier. Ik vind Rodion Kamataru, dat was een held. Het was ook een beetje een cultheld. Want hij weer onder Ceausescu hier, geloof ik, 46 goals, weer de Europees topscorer. Maar dat wie net alle jaren Gouden schoen. Ja, dan zie je de lucht, jongen. volgens de regels verronden. Hij scoorde soms 6 Detail. keer in de wedstrijd. Wilsker heel traag wie. Maakt het niks uit, het wie voor u een geweldenaar. Alleen dan doe je Vente te kwad. Ja. Want je Vente had een hele protte pech gewoon, vind ik. Maar als je een blessure, want hij had de hele tijd op 6 goals. Paspoortgate ook nog een keer. En toen kregen we die paspoortellende. En toen kwam natuurlijk Noordoes, neemt om. Of Lasse Noordas. Noeros. Ja, Noordas. Ja, ik Ja. ken het verschil. Het is net Lasse Noordat, je schreeuw en Noordas. Kindval of Ja. Kindval. Wat Precies. vroeger Fred of Fretch? Ja, maar goed, wij noemden hem Nordas en die kwam toen en die begon te pieken. En toen had er een min seizoen, hoor. Bij Feyenoord trouwens wel in die bekerwedstrijd een wereldgoal maken. Dus hij komt in totaal denk ik op 8 of 9. Maar
Ik vind het wel een goede spits. Ik wil wel mijn Ik verder. vind het een goede spits. Ik wil wel mijn verder, ja. Als hij fit blijft en wat Wim ik zei net van dit soort zaken erbij. Het is een jongen die ik zeker op 15 goals. En nog één ding. Hij had natuurlijk pech gewoon met Trensko. Hè. Iedereen is hartstikke blij met hem. En die maken 2 goals. Maar hij had dus net een soort Rivera op links. Die Trensko die draaide naar binnen en die scoort 12 keer. En regelmatig heb ik zo. Dan zit hij daar. Maar hij is een hele keurige jongen. Dus hij houdt geen kritiek op die Trensko. Maar hij kreeg eigenlijk haast nooit een bal. Voorzitter, maar wij hebben, want André en ik zitten al een beetje in mij ook hoor. Ja, Sander Arends, dat krijgt de kwartfinale hellen. Dat willen wij toch in deze podcast. Op Roland Garros. Oh, dat is mooi. Dat Dat spel, hè? ja, dat, maar we dat even tussendoor vertellen? Dat heb je nou correct verteld. Ja, oké. Dus dan geven we- Nee, hoor, knippen we het eruit. Sander aan, zijn dubbel. Ja, Kwartfinale hellen. kwartfinale. Louter, hè? Ja. Oké, Ja, dat is ja. heel knap. Ja. Heel knap. Zeker. Nou goed, kunnen we dan nou weer verder? Ja. Hoe, Maar voorzitter, als het van u prima. mag, dan... We hebben het gewoon hoe de beste speler. Nou ja, daar ben we eigenlijk Nou, de slechtste. eensgezind. Op Ienai ben we ter Oranje. Op Ienhout ben we Ja. de Oranje. Ja, nou ja. Dan de mooiste goal van het oude seizoen bij Heerenveen. Wat wie de mooiste goal? Dat is die van Meerveld. Meerveld. Dat hij vanuit de eigen helft aan de rechterkant van het veld om een PM's, nou het er wel saai zo aan het er passeert. En Hajong en een fantastische goal. We hebben alles jetters zijn die Meerveld bij Willem II weer een hele goede voetballer. Maar Jim zei toen ik, nou terecht, ja, die is niet te betalen met die degradatie. Maar dat had Heerenveen ik heel slim niet. Want het blijkt, een geweldige technisch is de man. Echt een geweldig inzicht is heel goed. Hij zou nog wel wat meer goals maatje kennen. Ja, maar goed, we Iets meer weten... lef. Hans, de is vaak alleen nog op nota in het Ja. eerste kwartier van deze uitzending. Maar kunnen we hier wel mijn leven, de goal van Meerveld? Of kunnen we misschien toch voor de pegel Nee. van Sam Kersten? Ja, pegel van Sam Kerstens in Excelsior. Dat was een prachtig moment. Maar ik kies voor... ik vond die goal van Dille Vente, Feyenoord Beker uit. Ja? Zeer technische. Tussen 12 van die lange man niet. Die vond ik geweldig, maar ik kies ook voor Meerveld. Maar dan de goal in PEC Zwolle. Een hele minne-wedstrijd Oh van ja, in de Heerenveen. kwarte hoeken. Uit. Als op de achterlijn. Maar hij maakt een goal, zoals Samaras vroeger bij die 4-0 van Heerenveen St. Grace. Samaras die maakt hem vanuit de achterlijn. Ja, hij stond op de... Die wie wel mooi. hè? 3 keer waarom, Sjoen. Hoe er hem van die achterlijnen er Ja. toch... Ik wil binnenkant man, peel is technisch erin. goed, joh. Fantastisch. Ja, en dan ging ik voor Jacob Trensko Feyenoord uit in de beker. Daar wie ik live bij. En dat Heerenveen wint in de Kuip bij nacht in de beker. 90 Feyenoord uitskekeld. Tjindert van Persie van Feyenoord. Ja. De goal wie zelf ik wel mooi, vooral de ongeval. Maar vooral het moment. Dat vond ik het mooiste moment. Ik vond Ja, het. prachtig. Ja. Ja. En wat toen zeist, die onval, Ja. ik heb hem heel vaak waarom. Wie zag geweldig. Die begon achterin. Ja. Het was tik-tak en er was al nog een hakje bij volgens mij. Fantastisch. En uiteindelijk komt hij bij Trent. Sis Rivera, die In Bruts de eigenlijk 90ste een beetje minuut. 90ste minuut volgens ja, mij. ja. Ja. Maar goed, ja, je bent alle drie, kom je vaak bij Heerenveen. Andor, daar ben je natuurlijk altijd bij Cambuur. Kom ik wel eens bij Heerenveen. Ja, ik wel eens bij Heerenveen. Maar de mooiste goal van Cambuur van dit seizoen? Ja, ik ben wel bang dat het me de Rouvegie zoest. Maar dan wil ik een goal nemen wat geen goal waard. Ik weet net met Sint Water wie, maar het wie een thuiswedstrijd. Wie dus gewoon geen doelpunt. Het wie zo'n fantastische onval. Hoe meerdere skiën van één keer rijtje. Daan Visser komt. Ik weet dat het Roda wie. Nou weet ik. Nee, Roda rekken die blesseert. In ieder geval Daan Visser komt alleen nog voor de keeper. Die hoeft het maar alleen nog maar voorbij te tikken. En dat slag er net. Maar dat wie zo'n fantastische onval. Maar het wie geen goal. Dit is dus wel het verschil tussen Cambuur en Heerenveen, voorzitter. Hè? Als dit het antwoord Ja. is, wat wie de mooiste goal? En dat is hier een bal die er net inging. Daarom wie het verschil. respect. Ik bij de eredivisie en Respect. de KKD. Maar goed, de derby is waarom, dus dat is wel... Ik dat merk is wel echt dat, dat je broer dacht ik wat meer naar Cambuur. Had ik het idee aan de andere kant van de tafel. Ik ben Jantien, het was Swan. En Je ik vrouw. ben een aantal keer Jantien, mijn partner. En die ene die werken in de horeca van Cambuur. Dus ik ben 4 of 5 keer ben ik er met hem heen geweest. En Nou Wim, wat wie dan de mooiste goal van Cambuur dit seizoen? De omhaal van Kian Visser, Big Leagues. die leverde nog een punt op in de allerlaatste Willem II. minuut. En dat gunde ik hem dus ik. Ja. Verschrikkelijk. Krijg Pegel geen van contract Diemers. trouwens bij Emmen. Krijgt geen contract? Nee, krijg geen contract. Nee, Kian niet? Nee. Misschien in een letterstadium, maar nou nog net. Bij Harkema heeft er tot 22 goals. Zeker. Zoiets. Ik heb- En ik dacht dat er meer speeljes zo bij Cambuur. Ja. Ja, Nee, wij ik al, vind, ik heb natuurlijk, kijk, als Jim, ik heb verschrikkelijk genoten van die Frans van Ferra. Ferra, ja. ja. Dus neem je dat. En de eerste helft van het seizoen, vooral voor zijn
fantastische splijtende passes om 3 of 4 man heen. Ik heb ze nog op Netflix. Jong FC Utrecht. FC Utrecht, Ja, inderdaad. Ja. en dat we 2 keer achter elkaar, Ja. dat ik dacht van... Ik leeuw het haast niet in Samoa. Ja, hij zak er wel vol. En de bij. tweede helft van het seizoen begonnen te scoren. Ik denk dat is er nog topscorer wint. Van Cambuur, ja, klopt het. Ja. En daar wie een 2 keer wie daar een bal bij van Rjochts. En dan zes met de ene voorbij, de tweede voorbij, boem bovenhoek. Dus Ja. 12 van veraf vind ik de mooiste van het seizoen. Ja, Tjin, die goals, die laatste goals, die Tjin Jong AZ volgens mij. Maar wat me wel opvalt, Ja, Jim Sjogger dus wel. Roelof shot aan zijn 104 WK-wedstrijden, maar Jim Sjogger gewoon het hele jaar terug. Alles voetbal KKD. op het kastje. Ja. Ja, wij, alles KKD, wij ja. zijn fans van de keukenkampioen-divisie. Heerenveen had er vroeger natuurlijk altijd geweldige spelers wij hadden. Zoals Radomski en dan had je dus Nurmela en Leurling, Huntelaar. Die Huntelaar, komen alle jaar Van van de kaken. Daar zitten echt smans, jongens. Hè. Daar hebben we het dan het eens door. We hebben nu transfers. Wie gaat Heerenveen kopen? Maar we hebben er al in. Smans die komt weer waarom. Dat is natuurlijk wie een geweldige voetbal Ja, het eerste heel jaar. Die kwam ik van tevreden, VVV. heel tevreden. Ja. Maar zie je hem dan echt als leefhavers of echt zakelijk als master scouts van op die vretejoen naar de KKD? Dat is eigenlijk een domme vraag. Of is het puur als leefhaver? Natuurlijk zo ze er. Ik antwoord wel even voor jou. Natuurlijk zo ze er. Ik kom wat moeilijk op mijn woorden. Ja, ik Dit heb is het mijn in de woordvoerder. Ja. Nou, Dit is mijn woordvoerder. Ja, Heb nou, je die al betellen? krijg Of, ik heel goed van betellen trouwens. De treden aan. Alles zwart, hè? Alles zwart. Ja, ik lig in snorsteen. Ja. Goed. En van welke speler, jongens, hing je hem hele hege verwachtings, maar voelt toch een beetje al? Roelof? Van Heerenveen. Nou ja, Hopland voelde natuurlijk al. Want toen die Tropruts bij Heerenveen dacht ik, nou, dit is een man met een goede paas, verdediger. Een beetje team met klompen, 5 zie ik wel eens bij hem. Maar ja, dat is ook totaal natuurlijk kamer. Ik ken wel een beetje dat hij net echt eager is om nog weer stap te zetten, om te leren. Nou ja, dus En bij Vot, hè? Zei Johan Hansman. Vot, ja. Dus Hopland. In je naam is het nog, ja? oké. In je naam, ja. Nou verwacht ik echt vuurwerk van de heren Anker. Dan gaan we even, Ja, even want- ervoor zitten. Waar het nou eigenlijk net voldienen? Nou, het feit dat wij ze net opnemen, kinderen, zei het wel genoeg. Is het de dan boer. ellendig, maar Hosanna, jongens? Andries Noppert. Nee. Ja, precies. Ja, dat had ik. Andries Noppen? Nee, maar die had net volle spelen. Dus, Nee, maar Ik dat zie wat wel- die En spelen we doen dit had, seizoen wel, hè? had hij niet keeper. voldiend. Dus ja. Luc Brouwers, ik neem eens hier. Nou, ik vond Luc Brouwers dat het erin kwam. Ja, bracht er altijd wat. Zeker. Het is dat middenveld ontzettend kwalitatief goed bezet is. Dus is er wat uitvallen. Maar man had een enorme energie Die en voelt een mij- strijd en die voelt mij duelkracht net en al. hij scoort makkelijk. Ja. ik hier wel meer verwachten van. Maar die jongen is nog jong van Gurbus. Ja. Ik had toen verwacht naar het stormachtige begin. Hij hier natuurlijk in het begin alles mee. Dat was net een sprookje. Maar nee, in de rin van het seizoen. Hè, het wie net een man dat je hem inbracht dat er een verhoring kwam. Hè. Ik zeg altijd, invallers die moeten een omwenteling veroorzaken. Die moeten de wedstrijd doen kantelen. En dat kan er nog net. Dus in die zin voel me Ik dat vind wel een wel. goede voetballer, ja, die Gurbus. Ik ben nog wel positief over denk dat de ze man. uit, Sommigen hebben wat meer dat tijd nodig. Ja. denk dat- Maar is hij dan de enige? Misschien jij, Doodzijde is het Hopland. Nou ja, Noppert ben ik het maar niet eens. En voor de rest binnen alle onkepen, ben beter worden. Iedereen is, er ben echt een lading aan spelers die binnen 1, 2, 3 miljoen in transferwaarde stegen. Dus ja, alle complimenten. Ik wil net je over de volle naapen. Maar Nee, doe dat vooral net. Hans hier een heel goed punt. Ik mag Hans is Heerenveen had gewoon een hele goede onkepen in dit seizoen. Het is individueel. Ik beter worden. Sander de Vries hier er in het begin wel wat moeite mee. Maar die laatste keer dat Sander de Vries van de Leeuwarden Krant Ja. schreunde. En die waren steeds wat positiever. Ik vooral naar de winterstap. Maar toen zegt hij ook nou... Ik hoe de trainer, Robin Veldman. En hij zegt ja, ze zijn er toch in slagen als team. Het is jammer dat die Henk Brugge futgeert trouwens. Even tussendoor. Maar om spelers individueel beter te maken. Ik volgde die Zacharitis, die Griek bij Almere. Maar ik vind hem nou nog volle beter winnen. Ja. Ja. Maar als het geval Hosanna is, jongens. Wie Ja. wij als sportcast zijn er dan wel positief genoeg over wat Heerenveen dit seizoen Shellit net. Als wij er winnen wel. Ja, maar ja, En zei Ierlien. dat is een Ierlien. Nee, dat is ik niet ben nog mee. altijd zagrijnig voor de uitschakeling. Vind je Ja. hem ook dat je hem dat foutief inschat, hè, die frequentie? Nou, Ja, bij nader inzien misschien wel. Hans is wat meer als ik van Hosanna laat ons juichen. Ja. Het is natuurlijk heel simpel. We zijn 2 keer vol slime fut spelen. Twente 4-0 en AZ uit hebben
totaal geen kans van. PSV. De grootste, Ut en Thuis. de grootste, nou, dat weer voor de ene weer voor de competitie, die horen voor de beker. Dat Een gong, beker weer wel kansloos. ja, competitie ging wel goed, Ja. 3-1. Maar wat zou ik zeggen? Nak uit. Ja, nak uit. Ik zei de Je moet hem altijd even helpen. Hè? de allergrootste deceptie is, en ik denk dat moet haast wel mijn een soort instelling te maken hebben, want ze hier natuurlijk al de play-offs hellen. En misschien het dat Ja. trofwerken. Maar het is natuurlijk een schande dat je daarmee 1-0 won. En we hebben nou 51 punten. Dan hebben we 54 punten nog. Belangrijk, hè? Boven Utrecht. Boven Thuisvoordeel. Utrecht en boven Thuisvoordeel. AZ. En meer tv-gelden wellicht. Nee, dat Is dat net zo? En dan Heb mooi je nog Sjen. meer nou, op lange termijn misschien wel, maar nou net. Maar Dat is net niet- En nee. dan verlies je daar. Behast iedere club die won daar. Hè, al is maar met 1-0. Dan hebben we Daarom ben gewoon ik degradeerd waarschijnlijk. Ja, dat Maar we hebben is 4 punten. punten. het verband We hebben tussen. 4 punten lezenlid en NAC, hè? Ja. Ja. Maar goed, dat heb je in een Ah, seizoen, ja. jongens. Het is een heel goed seizoen geweest. Maar PSV verliest toch ook thuis van Telstar. Dat soort dingen gebeuren. Je hebt wel eens een off-day. Dit wie? Ja, maar ook Maar Cruciaal wel een moment. off-day op een cruciaal Cruciaal moment. moment. Dit wie een off-day. En daar wie ik iedereen naartoe. Ik geloof dat we een kritiekpuntje toch te pakken hebben. zeker. Ja, Ik ja, weet Joop het en ik zelfs. om Hans, Ik we weet hebben zelfs kritiekpuntje toch wel te pakken Ja, nou? maar je maakt best een kritiekpuntje. Maar ik zei je maar... Het is in die voetballerij, wat ik zei, het is vaak heel kritisch en negatief en gezeur en gezeik. Dan mag ik eens een keer zeggen van, de leiding, de verantwoordelijke jongens, topjaar gedraaid. Hartstikke goed. Maar nou moeten we die stap zetten. Ja, Hè? dat is natuurlijk... En nou is de vraag. We. Wij Ankers en En Doof. Roelof de Vries en de Heerenveen, die willen dat het nou beter kunt. Maar nou, wat erbij? ja. Welke posities? Ik vind, Johan Hansma, die zit hier net, maar die zit nog altijd dicht bij het vuur. Zacharitis vond ik goed dat er die meenam, want die had ze heel goed ontwikkeld. Die koerde Ook- natuurlijk ook van ook qua assists, Almere. hè. Hij echt. scoorde zelfs, iets van jou 64, dacht ik. Dus wel. linksback maar stehen blijven. Ja, en ik vind, nou we toch bij Almere City zitten, de twee mensen die boeten de mensen die de protocols maken, Rijkhoff en hoe heet die Druif. Wie heet die de Druif? uitblinkers was natuurlijk Dors en die jonge jongen, Ja. die is als een komeet omheen. Je valt wel een beetje nou terug de koer. Ja. Want verleden week zit Johan Hansma hier en die had uitgebreid verteld dat Dors en Poku net bij Heerenveen pasten. Nee, Oh, dat hebben wij niet. dat verrast mij Nee, zeer. we hebben Het die verrast mij dat je uitsturing dat net, jet hebt. Nou Nee, ja, dat wordt wel zeer. Ja, Ja. Dat doet ik zeer. wij licht- noegen je licht mek uit als kritiekpuntje. vriend van uw programma. Ja, en, dan bieden wij onze oprechte verontschuldiging aan dat dat is we een die volstal. uitsturing net zien hebben. Maar Han, Dat doet je binnenkamer, begon je ook aan mijn excuses. ja, maar dat dingen Ja, is dat weer cliënten. naar een fietsje tussen dus. Dat doen is cliënten na elke zitting van, zeiden ze tegen de rechter, Ja. daar heb je het laatste woord. En dan zeiden ze, ik heb spijt, berouw, heel veel wroeging en u zult mij hier nooit meer terugzien. En dan zei de rechter altijd, ja, dat zeggen ze bijna allemaal. Maar is uw spijt wel doorleefd? Ja. Nee, maar dat verbaast mij dus, want ik heb die uitzending net jet. Hè, want Maar is dat de basis van karakter? die Poku, die voelen mij op. Wilstijl. Die kan op Jos boeten. En die Dors is natuurlijk... Ja, die is helemaal het laatste is er erin kwam. In plaats van die Rijkhoff. Dat is op zich heel knap dat je die eruit dreeuwen. Maar hij vindt dat ze qua... als je Poku, dat is echt een boetenspeler die Ja. zit onder de seatline plakt. Nou, dat is En leuk voor Vente. In het van Vente inderdaad wel. Alleen in Vente het wel spul wel, van hè? Heerenveen had Heerenveen met Brouwer, rechtsback, die het een heel soort opkomt. Dus dan word je een type Trensko die naar binnen komt. En dan word je net iemand die het de rechtsback voor de forten rint. Maar Brouwer dit Maar stel dat Brouwer Breng is voor hetzelfde type. Ja. Maar het is echt breng. Ja, prima. Die prima opvolger. voelt wel goed in. Ja, die dat is, Vitesse-man, hè? Ja, Die voelt, als hij het mij die vond ik hem goed. Maar Hans, nou, Ja. ik ben nog steeds teleurgesteld over Johan Hansma. Want ik hier de krek, die Dors en die Poker. Ja, dat Poker, snap wij. daar zit Twente, leeuw ik Ja, achterom. Maar dat die niet met de weet belling hem is. dus. Maar Weet hem Joop, dus die niet. Johan Hansma is nou net van jezelf. Nee. Ik ga hem Wil je hem bellen. haar noemen? Nee, hij krijgt een brief op poten. Alsjeblieft. Ja, een brief op poot. Ja. Dat is goed. Jongens, ik pak de regie weer eventjes, want we gaan even naar Andor. ja. Oh, dat is knap. Want Andor, Jim hebben Grut uitpakt. Jammer. Het Grutte eerste interview met de nieuwe Cambuur-trainer Johan Plat. Kostte nog moeite. Je mocht als allereerste Ja. met hem praten. Ja. Had dat interview een beetje voldien aan die enorm hege verwachtings? Jawel. Ja. Ik koer Johan Plat natuurlijk van Namme. Uiteraard. Net, ja,
Johan Plat net kennen. Even heel eerlijk, doet Cambuur voor het eerst kwam bij de namen of de wie een gerucht. Johan Plat, toen hingen we alle jij net van Johan Plat, ja toch? Jawel. Dovel? Ja, en ik zal dus, daar kwamen wij, praten wij achter. Johan en ik maar Johan Sissen. Ik ga... Doe eens een Wutvinder? Nee, dat is net mijn bedoeling. Oké. Ik ga ooit een keer een reportage draaien bij PEC Zwolle. Doet Etienne Rijnen, de assistent-trainer weer. En die zou technisch directeur worden bij Cambuur. Alleen nog, Rijnen die mocht zelf nog geen interviews aan, omdat die oerstap pas na het seizoen plak finisheren. Dus toen ben wij naar Zwolle West. Daar hebben we sprutsen mij onder oren Dick Schreuder. Met Bram van Polen. Van wat is die Etienne Rijnen nou voor jongen? En wat had Cambuur erom? Johan Plat, wie op dat stuit, ik al de assistent van Dick Schreuder. En hij wist het om nog te herinneren dat wij, zei hij, dat wij door die reportage maken en dat wij als Omroep Friesland in de West hadden. Oh, warme persoonlijkheid. Oh ja, Dus dat is wel een... empathisch. Johan en ik, En vooral een goed geheugen. Ja. wij gingen al jaren waarom. En ik koer hem als assistent van Johan Plat. Wist dat hij mij wist wie naar Castellon. Dat hij daar ik nog een skoftje zelfs die in had. Maar ik ben wel heel benieuwd. Vooral natuurlijk, hij had een hele onvallende visie op voetbal. Ja. Dat past Soenje Sissen bij Cambuur. Een Cruijff-adept. Aan de andere kant, Cambuur is een promovendus. Dan wordt misschien ook wel wat realisme vregen. Dus dat is wel iets... Ja. Tjenstrierigends, daar hebben we hem onder ogen eigenlijk naar vregen. Ik ben net als Steno al naar tafel. Ja, was dat een net apparaat of zul ik een net apparaat? Nou, dat is toch maar. Ja, nou, staat er maar in dan. Ik ben best wel een idealist, dus ik ben opgegroeid met Johan Cruijff. Bij mijn vader thuis was dat God. En als die op tv was, dan moesten we allemaal stil zijn en dan moest alles uit en dan moesten we luisteren. Ja, dat is eigenlijk mijn ideaalbeeld. Dus ik hou van plezier maken en als ik voetbal kijk wil ik het ook leuk hebben. En dat is de uitgangssituatie van hoe ik naar voetbal kijk. Ik hou ervan om de bal te hebben, om veel kansen te creëren. Om de bal snel weer terug te hebben als we hem verliezen. Is dat reëel voor een promovendus om zo te gaan spelen? Zeker. Dat moeten we goed doen, maar daar gaan we wel... dat is eigenlijk iets waar ik niks aan ga veranderen. Ja, dit wie Johan Plat. En wiels we dit Sjenlieten onder meestal thuis begon Hans Hut te luidjen. Waarom lakest? Nee, wat mij opvalt is dat die Dick Schreuder, die had die man natuurlijk net voor niks meenam naar Spanje. En ik zit ik te denken van, was het ook ik zei, ja, is dat nou verstandig als je in de eredivisie komt als promovendus? Maar als we nou naar de vergelijking, maak ik even voor mezelf mijn Telstar. En als je dan de Korea, ik mensen aanvallen, die het aanvallen. Ik weet nog, in een van de eerste wedstrijden PSV toen, hebben ze dus uitwonnen, maar Ajax, zij hier 18 doelpogingen lopen. Zeker. In de arena. In de arena. Ja, En dan denk ik van, het kan wel. Het kan wel. Mijn collega Janko Christ in het programma Nijsmakkers, die zei Een goed programma? zeer goed Dat programma. zeg ik altijd naar. Ja? Ja. Oh, dat ben jou. Dat ben Dat is jou. pijnlijk. Oeh, toch nog. Ja. Dus mijn Wutvinder. Bedankt, Anker. Die zei, het wordt niks, maar Johan Plat. En die zei, ik heb zo namelijk gloeiende hekel aan die trainers die nou komen bij een promovendus. En dan alles gooien op speelstijl, leuk, voetbal, aanvallend, aantrekkelijk. Ik wil gewoon horen. Handhaving. Okay, de Ik ben blij dat negatief Janko voetbal. net in de sportcast om tafel zit. Nee, we willen graag wel wat Maar het is wel een diep gaan. argument natuurlijk, want hij is gewoon een zoek, het houdt me niet. Maar het is wel een argument dat je dan heel veel trainers begint. Ja, wel mooi, hè? Mooi aantrekkelijk voetbal. Ja. Maar je wilt ook gewoon een beetje realisme, toch? Wim? Ik neem het even van jou over zitten, want Ander zit een jonker mij waar Ja. Hans en ik dus enorm ons storen is onder dat andere. Talmen bij Cambuur met die dingers. Wij begrijpen dat absoluut niet. Hè? Als het om geld gaat, dan moet je zien dat je daar een specifieke sponsor voor Spelen er meer. 1 jaar of 2 jaar. Deze man die wie onveerde, die het het team droegen. En dat doet er al volle man. VI-klassement Hij is de heeft er man voor de assist. Hij is de man voor de dode moment. Sievers ben goed. En ik vind het... Nou ja, Maar er is meer aan de hand, dat ken het toch? ik vind Wat het denk je heel, dan? heel Wat teleurstellend. suggereer je nou? Wij vinden gewoon nee, dimmer ik- 2 ik- jaar. ben net- voorzitter, op de hoogte van alle ins en outs. Wim Anker zien pleidooi even aan, maatje. Ik vind, daar wordt aan de orenkant van de tafel alweer inbrutsen. Je ziet nog in het laatste part Ja, maar van jouw verhaal. ik vond het verhaal te lang. Ja. Ah, Maar, voorzitter, ik vind de oerzijde van de ik vind een vervelende tafel combinatie. vind ik luidruchtig en wij zijn meer inhoudelijk. Ja. Precies. Mooi je verhaal hoor. Diemers moet blijven, Die 2 jaar. moet blijven. Maar Nee. speelt er meer? Dat weer een beetje de onderliggende meer? vraag. Is er meer?
Nou ja, nice dat Lars Lamboy, technisch manager, en Mark Diemers net de beste vriend binnen. Die hebben net een heel soort mij elkaar. Ja, is dat wat er speelt? En natuurlijk, ja, dat probleem van dat 1 jaar en dat 2 jaar contract. Maar Diemers het dat kind 2 toch jaar. echt woest aanwezig, Clubbelang jongens. is toch... Nee, ja, toch ik ben het- zo ja, overduidelijk. ik ben het helemaal mee aanwezig eens. dat de technisch manager, in dit geval Lars Lamboy, het net zitten shot in Mark Diemers. Hij wil meer jibgong, hij wil meer spelers die het opbrengen kunnen om echt gewoon mooi te verdedigen. Ja, en Diemers is misschien een klassieke noemer 10. En dan zei, Die het wel- zei Diemers, als naar de metersjes die hij in een wedstrijd rent, die had hij bij de spelers die de meeste kilometers rennen. Hij reed alleen de Hoeveel verkeerde kant op. En bovendien... Hoeveel hij- geld moet je uit, Jan, om een speler te krijgen als voor Cambuur die hetzelfde niveau heeft en dezelfde statistieken als Diemers? Stel Dat is- je die vraag, dan ben je En hij- een hij- heleboel hij- geld hij- kwijt. Diemers Nee, heeft dat bedoel ik. eredivisie-ervaring, hè? Ja. Ja, En jongens, de- ik ben om en bij de rest deze al. Maar misschien hien ze dat Jilt Wol kregen als Ismaël Beoef naar het WK te gaan weer. En hien ze misschien verkeepje wilt. Ik weet wel, want het is natuurlijk sneu van Beoef en ik sneu van de penningmeester, de ponghoorder van Cambuur. Maar we voor de ankers nog even vertellen om hoeveel geld het gaat, want die had natuurlijk verleden week de uitsturing mist. Maar het gaat om minimaal €150.000 wat Cambuur misrent, Oké. omdat hij... Alleen nog net al in de vergoeding selectie- van de FIFA. Ja, Dat ja. elke dag krijgen ze daar een bedrag voor. Maar zo bij aan de andere kant, en dat is misschien wel positief, bij Cambuur denkt men nou wel dat de kans grutter is dat Beoef bloot, nooit hij net naar het WK gaat. Dat, Zoek ik zes als kunnen weer. ja, ik snap dat ze dat zeggen. Maar feit bleef dat Cambuur een operationeel tekwad had. Dat voor dit jaar is Dutsen. Maar ja, er begint na 3 juni weer een nijboek hier. Cambuur mat verkeerpje. En ja, het is onnoffelijk als je dat sabatiert mogelijk doggen, zodat je die druk net meer bij je meenemen. Ja, Beoef is gewoon een speler die het miljoenen verzinwürdigt, die het miljoenen opbrengen mat. En ik denk dat ja, deze simmer wel het moment is. Idealiter zoen je een verkeerpje aan een gruttere club, misschien wel in het buitenland, en zo die Beoef nog een jaar om Cambuur verhieren kennen. Dan haal je in ieder geval de inkomsten. Want ik denk net dat Cambuur die luxe positie had om te zeggen, wij willen Beoef. Ik al wordt er een miljoen binnen waar wij Beoef behouden. Is dat hoe dat al bij Cambuur zit? Want stel nou dat er niks volgt meer. Nou, er mag nog steeds wel spelers komen en spitsen, neem het maar weer op. Hebben ze een budget wat ze nou nog uitjan kunnen om transferen? Ja, dat is nog net onduidelijk. Dat zal, er wordt nou werken onder de begrutings van het seizoen, van het volgende boek hier dus. Lamboy het je mij zijn dat ze een representatief spelersbudget krijgen zullen, waarin ze concurreren kennen mij orenclubs als Excelsior, Willem II, waar clubs echt onderin de eredivisie. Meer dan Telstar dan? Meer dan Telstar inderdaad, dat wel. Alleen nog ja, de correcte invulling van het spelersbudget, dat is nog net duidelijk. En dat hing het er dus inderdaad ik van altijd nog spelers voor het gaan of net. Jongens, wij zitten hier met 2 meesterscouts aan tafel. Ik liet even een paar namen vallen en dan Mattie Jim zei ze, is dat een eventuele versterking van Cambuur? Ja, dan wel nee. Optimaal. Goed zo, Julian Rijkhoff. Ik vind het een hele goede spits. Ik verbaasde mij dat hij uit de basis ging. Hij, volgens mij komt er van jong Ajax en dan is hij naar Duitsland gegaan. En hij maakt aardig wat goals. Ik heb vind- meer namen, hè? Dus ja of nee eigenlijk? Ik vind zeker. Zeker. Wim, Ja, akkoord. Zal akkoord? ik Antwoord, het verlossende antwoord? onhaalbaar voor Cambuur. Financieel? Dus Lars Lamboy, ja. Oké. van Cambuur Dan allemaal. Issa Ja. Kalon, waarom Helje? Hans, Ja, dat is weer een beste voetballer. dat wie je. Dat is al Maar is dat hij is dat nog verleden steeds? tijd. Is hij nog Beste steeds? voet. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik ben Calon uit het Eegvleen. Waar zit er? Hij ziet het in China, de organiseren, maar is revaliderende van een tweede zwieren knibbelblessure. Oké, nou dat is het antwoord. Nee dus. Wim? Nee. Nee. Gaat niet door. Gaat Komt niet niet. Komt niet. Komt niet. Nee. Goed zo. Dan Pelle Clement. Wim. Ja. Pelle Clement. Hele degelijke voetballer. Ja. Ik ben Pek Zwolle. Vond ik hem heel Tje, goed. dat vind ik nou mooi om Wim, maar die is gewoon duidelijk ja, Pelle Clement. En dan Ja. begint Hans begint de andere kant van de tafel. Dat is al heel lul verhaal. Ja. Ervaring en routine. duiding. Maar goed, duiding. Ja, dat noemen wij van deze kant Nou, duiding. ja, ja. Maar goed, Dus, Jim Jan Rob Tinnik- en razen maar wat. Maar Daarom ja, is Ruud Jan is Tinnik bij. bij mij kwam. Ik begreep haar heel goed. Helderheid en duidelijkheid. Precies. En minder oorschade. Ja. Nee, als het er niet is. Van Maar de dat is het linkerkant. laatste wat ik Maar kon goed, inbrengen. Pelle Clement is in beeld bij Cambuur, maar wil zelfs het liefst naar het Boeteland. Oké, dan een namme. Er is een naam bijkwam. De zoon van Marciano Fink. Sky Fink.
Aroen seizoen belutsen bij 9 doelpunten, 3 assists. Sky Fink. Jonge Ajax. Hans. Ja, wat zeggen ze weer? Ja of nee? Nou, Of- Wim, begin maar weer achterover, want dit wordt wel weer een minuut. Wij willen daar goed even doen nadenken. Ik vind het een jeugdig talent. Je kan dus denken aan de zoon van Rafael van der Vaart. Die had toen ik nog bij Heerenveen op visite Zeker, geweest. Hè? ja. Ja. En die jongen, die zag ik ze nou en dan ik in de jonge Ajax optreden. Maar goed, Sky Fink, ja of nee? Het is een jeugdig talent. Ik zou zeggen ja. Ja, Wim? Nou, had je zeggen hoe lang het wordt voordat je echt in jonge Ajax komt en daar opvallen. Dat is een hele lange route. Als je dat al helle hebt, dan is die vind ik wel wel een kanshebber. Ja. Ja. Andor? Ken. Clubs binnen Ruud. Cambuur en Vink moeten nog zelfs uit te komen. Er schijnt ook wat meer belangstelling van Vink te wijzen. Dus het is nog net in kalk en cement. Pek Zwolle, zo'n volgens mij ik interesse. Ja, en ik lees ik Twente ook. Maar dat... Maar we zitten op het vinkertouw. Het Marciano Finkentouw. Juist. Wij zijn van inhoud. Ja, Wim, hè? Ja. Maar goed, heel maar veel wel leuk. dat ziet er goed uit. Hij staat hem net. Ziet er goed uit. Nee. Ziet er goed uit. Ja, ziet er goed uit bij Vink. Maar goed, ik begreep wel, hebben ze net begrepen trouwens, ja, aan de andere kant. Nee. maar ik begreep wel, er is een veromkeepclausule. Of Ajax wil net van een clausule in het contract houden. Ja, dat klopt. het. Ja, dat klopt het. En ja, daar zul je als Lietse club echt concessies mee dwam hadden. Want oors is zijn jongen gewoon net helder. Ajax wil de controle houden over dat soort grote talenten. Je zag het op grote schalik bij Real Madrid, die het mij een heel soort spelers aan terugkeepclausule had. Ajax doet dat nou ook, dus mijn Vink. Dus ja, dat is de concessie die Goed zo. het Cambuur wel had. Nog in je namen, Wim. De spits van jong PSV, Sami Bouhoudane. Ja, Bouhoudane heb ik prachtige acties van jongen. Want ik zag Crackers Hans altijd naar de KKD. Ik heb ook nog tocht in diezelfde sfeer. Je hebt ook nog die Uniken en die Van Duiven. Hè? Unicus Ja. zit nou bij RKC. Ja, Uniken zit bij RKC. Van Duiven dacht ik naar België. Spanje. Of Spanje. Eerst naar België, Naar naar Lommel en Ja, die naar Lommel. gaat nou Naar naar Lommel. Spanje. Ja. Ja, dus die hier ik wel in de gaten. Deze, nou, dat vind ik moeilijk, want ik heb nog maar een paar keer in acties, jongen. Ja, er is wel een botwest, is al Ja. een botwest van Cambuur van 2 ton, begreep ik. Wat wist jou, Andor? Net volle meer als dat hij op de radar zit. We hebben het een aantal weken geleden Jericho al natuurlijk. Maar ja, Cambuur zie ik het 2 spitsen, waarvan Vink er dan in is. Vink die wordt ook echt zo'n als multifunctionele speler die het vanuit de onvallende middenvelderpositie in de 16 komen kennen, naast de spits. Dus Cambuur zie ik het nog een oortype spits. Naast Vink dan en Van der Sande. Dus ja, Bouhoudane is daarvoor in beeld. Ja, en, oké. en het schijnt dat al dus de bronnen, Roelof die hier te kijken ik hoor, dat verhoudings met de Engelse topclubs ook weer wat onhellen worden. Dus dat kan weer ik dwaande is mij een onvallen die het op hierbasis naar jou het komen kennen. Oké, dat is interessant. Dat is interessant. Nou ja, ik hier het van het begin van dit programma hier ik Tassoin dat je hem een primeur had verzoen. Nou, ik ben er klaar voor. Ja. Want nou ja, de primeur, Hans, is natuurlijk van waar kom je hem eens bij? Wij komen van Schiermonnikoog. Je komt van Schiermonnikoog, maar ik kan het iets genuanceerder, want we weten Het natuurlijk... is juridisch juist. Ja, het is juridisch juist. Maar ik begreep, Wij je bent hebben- natuurlijk Jimsteen bekend als op- en top Heerenveen supporters. Ja. Maar welk betterplak zit er eigenlijk in je paspoort? Het antwoord is, we hebben de eerste 3 jaar van ons leven hebben wij teruggebracht op het eiland, op Schiermonnikoog. En dan ben we Grutskop. Maar Is joh, dat een antwoord nee, op dat jouw is- vraag? Oh nee, natuurlijk. Nee, want nou wordt er concreter, Hans, en dat is Dan lastig. komen we bij jou, Wim. Dat is lastig voor Hans. Ja. Want Suggestief. Ik kom net alles te vertellen. Mem anker wie in verwachting en dat kon een bepaald moment waar dat gecompliceerd. En toen is ze naar de verste wal bracht na zo'n maanden al, want ze wisten natuurlijk net of de 1 of 2 wien. Dat wisten ze niet. Echo's weer In die net tijd niet wisten ze dat meer. absoluut net. En toen ben we dus net in het ziekenhuis in Dokkum binnen. Waarom maar, net? Dat is voor in de flying, dacht ik. Maar wij kwamen in Ljouwert. Dus in het paspoort staat Ljouwert. Dus de meest bekende supporters van SC Heerenveen ben Ben ik. in Ljouwert. En als wij een lezing jouwen in een cel waar het merendeel Cambuur supporter is, dan melden we dit ik. Ja. En dan gaat er een luid gejuich op. Ja. Goed zo. Nou. Wie het nou zo moeilijk om te vertellen, Hans?
op Schiermonnikoog. Ik ben Het krijg... hangt van het gezelschap af. Hans, Als ik midden in het gezelschap met alle Heerenveen supporters ben, dan meld ik dit net. Maar ik ben wel blij dat de derby weer waarom is. Dat vind ik fantastisch. Ja, toch? Hartstikke. ik ben verheugd krijg geweest. met Jantien weer weekend naar Schiermonnikoog West in Hotel van der Werf. Maar de hoen, dat weer prachtig. Ik zie het even aan de bar in het oude Beuthuis. En toen zei daar die kastelein, die had een grap en die zei van... wij zijn van 53 en toen zegt hij... Februari. Op Schiermonnikoog zeggen ze dat er in februari 53 zich 2 rampen hebben voltrokken. Nou, dan laat je gewoon mij. Ik sla hem op de schouder. Ik zeg, doe mij maar een neuk. Ja. Maar zat denk ik zo rustig. Dat denk ik ze. Ja. Maar voor de rest geen klachten. Er binnen nog wel sjoggersvragen binnenkwam. Dit is een Hans. En Hans vreegt hem al. Hij heeft de scoutingslistjes weer clear lezen. Welke toppers uit de KKD binnen absolute versterking van Heerenveen of Cambuur? Eigenlijk hebben we dat al Hebben we allemaal behandeld. wel, hè? nee. Hebben we al Die Sandbergen heb ik nog even neemt. Die Sandbergen. komt van Excelsior, maar Sluis die had nog even volgens mij. Maar Wim, Nou? volgens mij had er nog even bij Dordrecht zitten. Dordrecht, maar hier de Nou, 24. Goeie spits. ik wil er even één ding over zeggen. Ik heb hem genoemd de Doniel Malen van VVV. Ja. Want hij had in de... Zo, je durft wel. Want Ja. in de eerste seizoenshelft hij hem Sandbergen helemaal net zoen. Dus hij kwam in de tweede seizoenhelft erin en scoorde 15 keer. Malen is op 14. Voor mij is hij al heel veel met Sparta. Die hebben Sonneveld, hebben die ik al. Ja, Hè? Sonneveld. Ja, maar die Lauritsen gaat natuurlijk vlot, hè? Ja. Dus die Maar Ja, Lauritsen. ja, Ja. we hebben de meeste woningen. Maar als je een technische recht- staf zoals wij de hebben, recht dan van is die Excelsior. Sandbergen voor technische staf, dan moet er voor Heerenveen kiezen. Want wij hebben dan gewoon een geweldige technische staf. Die kennen die Sandbergen nog een stuk verbeteren. Zo is dat. Nico had ik een vraag. En die zei het van... Heren, zoen je hem een vurig slotpleidooi horen kennen... waarom Joris van Overheen bij Heerenveen bleven mat... en net naar FC Utrecht verkassen mat. Maar ja, je hebt toch alleen nog strafrecht, hè? Jawel, maar als ze dan... Ja, ik begreep wel dat hij ik wil eren het naar Utrecht, want daar had hij ook al fjouwer hier voetballen. ik vind het al een matig begin van een pleidooi. Wil je wat doen, meneer Anker? Nou, ik kon kerk op dreef, kerk op gang. Ik wil een pleidooi houden. Het zou fantastisch zijn. En ik vind dat hij blijven moet. Want, laten we eerlijk zijn, zijn carrière is nou... in de stroomversnelling kwam. Hij is opvallen. Mijn tank on Heerenveen. Ja, En zeker. dat het Heerenveen hem bracht. Hij had het naar het zin. Hij had alles draait om hem. Hij had een wichtige positie. Dan ga je naar Utrecht. De Heerenveen moet hem gewoon wat meer salaris bieden. Hè, want er komen een mooie transfers aan. Ja, je plots toch 10 plinten op. Ja, je moet er wel bij Utrecht natuurlijk even denken. Die kunnen we heus waarschijnlijk meer bieden. Maar er is ik meer in het voetbal dan alleen nog maar geld. En Van Overheem, ik zou het hem zitten van beste man. Je hebt een fantastisch jaar gehad. Dat merk ik ook aan alles. Zit goed in zijn vel. Wees verstandig. Kijk niet alleen naar geld. Blijf waar je bent. Fantastisch pleidooi. Ja, dit Je is bent heel nu- mooi. je Heel bent- mooi, heel Je mooi. bent nu gelukkig. Ik ben Blijf om. daarmee. Ik ben helemaal op. Ik ben ook om. Ja. Ja. Ik Maar heb ook Joris nooit nog net. Joris maar- nog net. Maar ze gaan al onbeen om contract te verlengen. Dus daar zul ik wel een salarisverhoging in zitten. Ja, dat lijkt moet mij. ook. Ja. Zij pakt bij Heerenveen zijn fjouwe ton. Maar ik ben bang dat hij bij Utrecht misschien wel zo'n 8 ton pakken kin. Maar hij krijgt hier wel een protte romte op het middenveld. En zijn handelwijze, zijn manier van spelen. Ja. Hij heeft even financiële romte, denk ik. Soms in Liverpool een slotpleidooi hoor naar Juster. Oh, wat een berichtje, Dat maatje. snappen ze net, hè? Ja, is dat- snappen ze net. Niet waar. Ik heb... Die gewoon uit grappig. Ik heb wel gedacht van, als Slot, die is natuurlijk wat veel gevraagd. Maar ik denk dat Henk Brugge is vertrokken. En dat hij assistent worden kan van Robin Veldman. Ja. Dan komt hij mooi even in de luwte. Daar kan er ik nog een boel van leren. En dan komt er tenminste bij fans en publiek die hem op handen zullen dragen. Ja. Dat mag wel even zijn. Maar het probleem is dat wat moeten we dan met Sipke? Sipke gaat altijd mooi. Ja, die doet die jeugdafdeling. Ja, onder de 12. Ja, moet wel beginnen. Ja. Nee, maar moeten we de situatie bij Liverpool nog even duiden? Want gemiddeld zitten trainers daar toch wel 300 wedstrijden op de bank. Hè. Neem een Klop, of waar hij er al wel net zitten. En aan de slot ziet er maar 113 wedstrijden op de bank. Het verbaast mij wel. Je hebt de laatste dag de Champions League nog veilig gesteld. Er komt een boel geld.
wie een moeizaam seizoen met alle bekende omstandigheden die zich hebben voorgedaan. En dan zeg ik gewoon, mooi hoorde die man. En dan komt het in de trade hier helemaal goed. Wat pech ik mij de aankopen. Want Isaac is natuurlijk heel lang blesseerd geweest. Wiertskamer, ik net helemaal uit de ver Frimpong geblesseerd geweest. Je moet er op een gegeven moment die man dan gewoon een verlenging. Verlenging aanbieden. Ja, is iets wat voor mij Je aan. moet hier met heen letten aan een deel van het publiek dat zegt van wegwezen Slot. Je moet er gewoon autonoom. Dat zijn dezelfde die op de bank stonden toen ze kampioen waren. Ja. Maar weet ik je een tijd van Sipke Hulshoff om nou ergens haartrainer te worden? Ja. Ja, toch? Ja, dat is een goede denk trainer. dat Sipke waarom keren kennen is in alle functie van assistent boomscoach. Want Ik Slot, dacht assistent bij Feyenoord, want ja, Etienne Rijnen is daar weer voor. Slot die wordt natuurlijk boomscoach. Dat kan net door na dit WK. En dan kan Sipke mooi bij mij als assistent. Dat wie die ek. Ja, dat doet hij bij best Feyenoord zien. bij, Dus, in Nederland. Ik heb wel verhalen over de clubs in Italië hè, die aan de slot loeken. AC Milan. Ja, ik denk eerlijk zijn dat Sipke voorlopig nog wel eventjes markeert in het succes van Arne Slot. Wat natuurlijk ik Sipke ziet succes is trouwens. Zolang clubs als AC Milan in die categorie Robbenbleuwen om de trainer aan de slot, dan gaat Sipke Hulshoff. Ja, en snap ik wel. Voorlopig nog wel eventjes. Lekker mooi, toch? Ja. Lekker mooi liften. Etienne Rijnen gaat dat waarschijnlijk ook mooi, want ja, die heeft nou even niks. Dus die club of die positie al tas zijn bij Liverpool. Ja. Maar je zoent toch steeds dat die hele situatie met Mohamed Salah, dat hem de kop kost had. Onder oren, ja. Ja, dat Ja. is een, En dat overlijden van die Jota, dat precies, vind ik een drama. samen met En Salah die is Salah, die strijd, dat krijg ik qua mij net kampen, onderschatten. krijg ik kampen in de Die hebben ook kleedkamer. verleden weken dan nog weer een Instagram-post waarin Ja. hij wat subtiel wat stekjes u deelde. Ja, Ten Hag het is met- alles bij elkaar. Ten Hag met Ronaldo. Ja. Ja, een beetje vergelijkbaar. Goed, ik heb nog een vraag van Matthijs. En Matthijs die zei van ja, het shot er echt naar uit dat SC Heerenveen in het seizoen geen sponsor op het shirt heeft. Oh ja. Als er nou weer geen haatsponsor voor wordt, kunnen we commercieel directeur Martin Koopman dan nog wel serieus nemen? Zei Matthijs. Wij nemen Martin Koopman altijd serieus. Martin Koopman is En, echt fijn. zij komen er heus wel uit bij Sportclub Heerenveen. Daar moet je Zijn ze vertrouwen. twee Jelinek. Daar moet je vertrouwen in hebben. Ik wil in dit verband opmerken, ik ben begonnen met complimenten u te delen. Ik op financieel terrein zie je dat met de huidige leidinggevende dat het operationeel tekort, dat het minder wordt. Dus daar zit ik een positieve lijn is daarin te ontdekken. En Maar als je als zorgt je wat geen er nou op haatsponsor veld hebben, ziet, dan is dat natuurlijk een brevet van onvermogen. ja, maar die krijg ik wel. Joop Tinken dat moet er er op seizoen een haatsponsor op het shirtje van SC Heerenveen? Je moet wat meer betrouwen hebben. Het is zoals Wij Ferry de praten Haan- binnen kwart werd. zoals Ferry de Haan zei over Martin Koopman, het is een goede lobbers. Een goede lopers, maar wat hoort dat in? Ja, wat is een lobbers? Ik had toen nog wel even de definitie opzocht. Kan beter een goede lobbyist wezen. Oei, Ja. Meer gewoon als commercieel manager. Ah ja, zo de omzet is wel stegen. Hè? Dus dat Ja, wat betreft ben ik een financieel goeie, gaat het juist beter, alleen dus dat maakt ik- wel een Ja, hartstikke als er geen haatsponsor is, René haast een miljoen die dus. mis. credits waar ik maar wel die hebben van... haatsponsor simpel, die moeten komen. Ja, toch? En er is nog tijd, maar daar is ook gelijk. Die moeten komen en dan zeker een miljoen. Ja, Wim, ik heb het idee, Jo ben wat steviger, hè? Dat vind ik mooi. Wie ik op kantoor ik altijd. Ja, hè? Alles draait om mij. Ja. De spin in het web. En hij is ook het beste in een dienende rol. Vind ik. Vind jij? Maar ik pak vaak helemaal meer. mijn jongens. Dus Dat bla dienende bla rol. bla. Ja. Het is veel bla bla bla. Ja, veel. Veel bla bla bla. Goed, jongens, we gaan naar Oege Sietse van Lingen. Want Jim volg je natuurlijk de KKD. Ja. Maar ik doe even de microfoon een beetje naar Dijta, Wim. Maar Oege Sietse van Lingen, zei je hem dat wat? Jazeker, die heeft furoren gemaakt in het buitenland. En het een hier dacht en direct halen. Is dat de vraag? Ja, voor Cambuur, hè? Ja. Dat is een belangrijke toevoeging. Oege Sietse is het top. Oege Sietse is een top. Het shirt hing het trouwens van Oege Sietse van Lingen. Die hing het achter die Hans. ja, prachtig. Want hoe kan het dat die hier hing het, dat shirt?
Dat shirt dat had Oere Sietse belangeloos verstrekt onder de podcast. Als Ah, dat verste is mooi. jogger. Ja, we zoenen hem eerst verlotje, dat wie het idee. Ja, vinden we zonde. Maar we vinden het want we vinden het mooi in het decor. Het is een shirt van zijn Thaise club Chonburi. Ja, prachtig. Hij speelt in het hoogste niveau op Thailand, de eredivisie van Thailand. Daar ben ze al een seizoen 8e eindigen. Hij is topscorer geworden. Had ik nog een 6 assists doen. Mooi seizoen hoor. Dus ja, dan weet je in Thailand. Dan moet je voort. Moet je nog een contract daarvoor in Contract je. net verlengd. Ja. Want Helaas. Maar hij verdient het wel goed, toch? ja, hij vindt het ook goed. Maar hij had nog een 1 contract. Alleen nog de president van de club. Die had zei, wij willen van mij al. Want ja, ik al Hesto, de mooiste cijfers, best de topscorer worden. Er komt een nieuwe trainer, die shut het net in die zitten. Dus succes. Dus Alleen Oeges iets die komt van Twitter Heide. Komt van Twiesel Heide. Ja, is hij nou even waarom? Even 2 weekjes vakantie in het Heiteland. Maar ondertussen spelen er dus alle onderhandelings op de Eftegroen. Want ja, door zei het al, hij vindt het er riant. Dus hij zei het net samen van ik zorg af van dat in je salaris wat ik nog te goede heb. Advocaat in de arm nemen. Ja. Ja, ik weet net ik- dat we nog Ik ken er nog wel 12, maar ja, dat... Variant is net in de categorie Noppert van Overeem bij jij die dus zo wil horen hebben. Dus dan wordt een stuk minder dan dat. dat ja, net volgens mij wel. Maar het is wat Het is nog steeds een soort yield en het is nog steeds wel meer dan wat bruto wij is zien. netto sinds in Thailand Ja, ook. ja, ja. Ja. Goed zo, jongens. Het WK komt erom. We moeten een beetje vaatmaatje, want Oh ja. het oeren... Ja, we zitten alweer haast richting het oeren. Het WK Het komt komt dus erom. door Hans, want die neemt zoveel het tiert maar die gaat door. Hoe voorzitter optreden. Toen Nee, de hoor. boer mij vreeg, wist jij dit? Ja, ja, ik heb er rekening mee houden. Hoor hier Jongens, door het alweer naar WK Wim. komt erom. En on Jim, heer en Anker, de vraag, waar komt het feest? Dus ik hield die 2 opties. En welk loon van die 2 komt dan het feest? Ik begin bij die. Hans, Curaçao of Haiti? Curaçao. Wim, Curaçao of Canada? Curaçao. Hans, Curaçao of Mexico? Curaçao. Tredde anker, word je volslijden negeert. Wim, Curaçao of Duitsland? Duitsland. Duitsland. Daar is het waterloof van Dick Advocaat. Duitsland, Hans, Duitsland of Engeland? Engeland. Wim, Engeland of Argentinië? Argentinië. Hans, Argentinië of Frankrijk? Frankrijk. Wim, Frankrijk, Brazilië? Frankrijk. Hans, Frankrijk, Spanje? Frankrijk. En de laatste, Frankrijk, Nederland. Frankrijk. Frankrijk. We zijn eruit, jongens. Frankrijk wordt wereldkampioen. Ja. Dat is En ook wie weer wordt- primeur. En Weer een ik, prima. en ik ben fan natuurlijk van Curaçao. Fjouwerjens in Schotland wie wat geflatteerd. Maar zeker bij Curaçao wel goed uit, de eerste haalt. Rode kaart van Locadia. Ja, dat hè? wie juster. Maar ik vind Kaapverdië volg ik mij heel veel genoegen. Want daar speelt mijn favoriete speler. Ik heb hem hier vorig jaar wel eens neemt. Fantastische voetballer, Livramento. MVV. Die spelen bij MVV. En die kwam er pas in de tweede seizoenhelft in. Maken 15 goals. Kosten speelde de Donjel eerste helft. Malen van MVV. Ja, nou, een beetje de malen van MVV. En toen is er naar Italië gegaan. Nou is er verhierd. Maar Cambuur zal hem ik nog wel kennen. Want Cambuur stond met 4-0 voor. Toen kwam Livramento erin. Die maakte twee wereldgoals. Goeie spits. En menigeen kent hem dat. Dus hou Kaapverdië in de gaten. Livramento. Goed zo. Maar wat ging staan? We gaan- Arjen, waar we het wereldkampioen? Nee, we gaan naar de overdenkingen. Oh, En, gauw. we Spanje. Oké, Argentinië. Overdenkingen. Andor, aanvallend voetbal of Hoornhavenje? Uiteindelijk gaat het om Hoornhavenje. Goed zo. Dat denkt Johan Plat oorzoer. We komen er net op even om. Hè. Roelof, de Tour de France op het WK voetbal. WK voetbal. WK voetbal. Dan gaan we naar Wim, Jereveen, Europees voetbal of Nederland wereldkampioen. Heerenveen, Europees voetbal. Heel goed. En de laatste is dan voor Hans Dylan Vente of de Donjel Malen van VVV Sandbergen. Dan voorlopig Dylan Vente. Dylan Vente, jongens, maak je hem dankzij. Dit is weer de laatste sportcast van dit seizoen. We beginnen op simmerreces op 3 augustus. Dan ben we er weer met de podcast. Heren, maak je hem dankzij. Ik vond het bijzonder leuk. Wim, ik ga genoten. En Jo, bedankt voor de prettige leiding. Graag dien, heer Anker. Ik vond het bijzonder aardig, jongens. Nogmaals, graag ont 3 augustus. Onthou, dag.